De Sionsberg in Dokkum bleef bestaan. De curatoren en de Friesland hebben besloten dat het nieuwe transmurale zorgcentrum in handen komt van zorginstelling Zuidoostzorg in Drachten. In Dokkum wordt onder andere de thuiszorg, de huisdokterspraktijk, specialistische help en oudereingszorg onderbracht. De eerste drokke moerspits op de Heerkom Ljouwert is goed verroen. Dat zei het Rijkswaterstaat. De trosstream van het verkeer ging zelfs beter als verwacht. De Heek is nog goed 14 dagen iepen, maar door de vakantieperiode weer het relatief rustig. Je hoort weer wel een prot verkeer, maar dat waren net voor problemen. Bij 13.000 klanten van Ziggo op een gediek springt de televisie Joert op zwart. Alle digitale kanalen vallen voort omdat Ziggo het signaal onpast. Doel is om de kwaliteit te verbeteren. Ik wil het systeem onpast voor de fusie met UPC, letter dit hier. Maar daarvoor moet alles wel op een nij opstarten worden. Daarna moet de meesten zelfs haar een televisiekanaal op een nij instellen. De Bregenwachter komt weerom op het Dragste Breg in Ljouwert. De Bregenwipper is juist begonnen en bleef onder mei 2016. Dan wordt de Bregen afbrutsen en vervangen door een aquaduct. De Dragste Bregen wordt op afstand beginnen. Onder de Moaars en Joenspits bleef de Bregen dicht voor het schipveertverkeer. Joen en vannacht bewolking, kans op mist en het wordt 3 graden. Ik morgen een soort bewolking, het bleef dan droeg, het wordt 4 graden, maar in vrij krachtige zuidwestenwind is het wetterkoud.